sterkste man van Tjum. Het laatste onderdeel. Als ik ene laatste ben, heb ik al gewonnen. Ik heb al 6 punten voorsprong. Maar ook dit onderdeel wil ik natuurlijk winnen. We gaan altijd voor de top. Gaat er even tussen Gerben en Peter. Ik denk dat het hier een is, maar misschien was het gewoon een vervallig plakje bij Ernst. Maar zo zei je. Ik ben eerste en Peter of Gerben is tweede. Jaar geleden, 1992, de sterkste man van Tjum. Een rondje geven? Ja, we zullen jou krijgen. Hupsa, 160 kilo, Tjalk van den Bos. Maar ja. Dan komt nu zo de prijsuitreiking. We hebben eerst met 25 man de voorrondes gehouden. Dit waren de finalisten. En van de finalisten ben ik dan overgebleven als de sterkste man van Tjum in 1992. De wedstrijd is nooit weer gehouden. Dus wie is nu de sterkste man van Tjum nog steeds? Ja, Cor Hanema. Gelukkig deed broertje Piet niet mee. En dan was het niet eerlijk geweest, want dan was de uitslag al van tevoren bekend. Maar we hebben. De nummer 8. Voor de Hollanders nummer 7. Klein en taai. Johnny Laanstra, de nummer 5. En Gerben was nog aan het roken en aan het bier drinken. En hier aan het pad te rijden. En nummer 3, Peter. Nostalgie.